Dokkum Beach op het Tolhuispark in Dokkum wie omstuwend naar een simmes spektakel. Een slagge evenement, net instiende het wisselende waar. Ja, het gaat nou goed. Van de morgen een bult Rijnwetter gewoon. En het is nou lekker droog. Het zensje komt er zo nou aan tussen. Het waait wel het, maar voor de rest gaat het uitstekend. Ja. Een hele protte meesken hier, protte volleyballers. Het is goed slag, of niet? Ja, absoluut. Hartstikke gezellig. En er zijn wel een paar teams die binnen het opkomen dagen vanwege het waar. Maar voor de rest, het is hartstikke druk. En we gaan nog een beetje live muziek erbij. En Joen om 9 uur hebben we het Nederlands elftal live op Grutskerm ervoor. Dus we hopen op een grote opkomst. We hebben de vuurkorfjes aan. Het hartstikke gezellig. Dokkum Beach, één groot feest dus. Eén groot feest, elke keer weer. Hoe gaat het? Ja, bij u is net heel best. We gaan naar 4 wedstrijden spelen, maar niks van. Komt het trottoir? Nee, tot bier. Ja, maar we zijn voor de gezelligheid, net voor het ben. Hoe gaat het tot nu toe? Nou, als het papier omdraait, dan ben we heel goed. Maar het gaat net heel goed. Nee. Het gaat om plezier. Ja, het is wel heel gezellig. Ja. En nou ga je hem even pauze en dan even wat lekker. Ja, we moeten oren wachten, dus we gaan maar even lekker eten. Heerlijk. Nou, protte succes en lekker eten. Ja, dank u wel.